Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Le Champignon. Zondagochtend 20 oktober 2019, vlak voor de start van de 44e editie van de Amsterdam Marathon. Daar gaan ze, de deelnemers aan de Amsterdam Marathon. Voor hun 42 kilometer en 195 meter. Bekend parcours. Eerst met de klok mee richting het Vondelpark. Dan zuidwaarts richting de Amstel. Oudekerk aan de Amstel aantikken. Langs de andere kant van de Amstel weer terug. In noordelijke richting. En dan zo via Amsterdam-Oost. Amsterdam-Centrum, Rijksmuseum tenminste. Dat is dan het meest noordelijke zo'n beetje. En weer terug naar dit fantastische stadion. We kijken naar Nageye die aangekondigd had geen enkele reserves in acht te nemen aan het begin van de wedstrijd. Hij gaat mee met de sterkste loper, met groep 1. Niks groep 2, niks veilig op 2.06. Nee, gewoon weg op een tijd onder de 2 uur en 5 minuten. Hij weet hoe het is om in Amsterdam te lopen. Was hier twee keer behoorlijk succesvol. Twee jaar geleden werd hij Nederlands kampioen en dat wordt hij normaal gesproken vandaag weer. Als er geen fysieke malheur op zijn pad komt. Een aantal hazen missen de bocht, nemen de omweg. Ja, dit zal je ook met enige regelmaat voorbij zien. De hoogtepunten, de prachtige plekjes van Amsterdam, waaronder dus het Vondelpark. In de eerste minuten wordt zo'n marathon gevormd, Roy. En we zien, zoals verwacht, een behoorlijk grote kopgroep met de drie Afrikaanse hazen voorop. Uiteraard onder wie ook Edwin Kipto, die we natuurlijk goed kennen. Ja, Meermaals natuurlijk ook met Amsterdam gewonnen. Dus inderdaad, die vindt het fijn om in Nederland te lopen. Kent natuurlijk ook de Nes Parcours heel goed. Heeft vorig jaar ook gehaast in Amsterdam hier. Ja, dat is een hele goede luxe haast die je er maar bij kan hebben. En inderdaad, zo'n groep wordt inderdaad aan het begin gevormd. In het begin is het ook vooral noodzaak om gewoon vind je ritme in de groep. Het functioneren in de groep. En inderdaad, dat is eigenlijk het belangrijkste. En verspil zo min mogelijk energie. Wat wel opvalt is dat Nageye gelijk helemaal achter in die groep loopt. Dat zou kunnen betekenen dat hij toch vindt dat het aan de harde kant gaat. Ja, het is moeilijk te zeggen waarom hij daar nu loopt. Je zou in ieder geval achterin de groep lopen is helemaal niet erg. Dat is in principe de meest ideale positie. Is anders dan met wielrennen, hè? Dan heb je het risico op valpartijen, moet je niet te ver naar achteren gaan zitten. Absoluut. In principe bij lopen is het wel inderdaad hoe verder je achter zit in de groep, hoe comfortabel je het hebt. Je hebt geen last van gedrang van anderen. Dus dat is heel fijn. Mannen en vrouwen starten tegelijkertijd, dus dat betekent dat de toppers bij de vrouwen zich natuurlijk in een mannengroep kunnen mengen. We zien met 23 de Roemeen Marius Ionescu daar het tempo bepalen. Daar zitten dan een beetje achter verscholen de topvrouwen. Met F3 Mimi Belete. De kopgroep is nu bij het Rijksmuseum. Ja, het Rijksmuseum waar de lopers, of enkele toplopers, afgelopen donderdag ook waren. Voor de persconferentie, een fotomoment daar was. Voor de nachtwacht met Abdi Nageye daar uiteraard bij. Maar ook met Solomon daarbij. Solomon Dexisa. Kijk, hier een overzicht van wie er allemaal in de kopgroep zit op dit moment. Nageye
nog steeds aan de staart van die kopgroep. Molfera, het Europese record is in zijn handen sinds Chicago vorig jaar. Je ziet het, 2:05:11. Nakeje kondigt aan, ik richt me in eerste instantie op de winst en de tijd komt later dan wel. Ja, ze zijn ter hoogte van de begraafplaats Zorgvliet. En daar zie je vanuit de helikopter. Gaan ze inderdaad langzaam de Amstel opzoeken. De Amstel. Dat lange stuk wat ze aan twee kanten zullen nemen. Dus wind mee en wind tegen, zullen we maar zeggen. Voor zover er wind is. Precies. Klein uurtje onderweg in de wedstrijd. 17 man aan de leiding. De Amsterdam Marathon. Nakeje daar dus als laatste loper nog bij. En hier zien we de traditionele flyboarders, die we natuurlijk elk jaar ook zien. Dat zien we weer op de achtergrond. Dit zijn de vrouwen, ook zij bevinden zich langs de Amstel. Straks de brug over en dan weer in noordelijke richting terug over de Oude Kerkerdijk. Voorbij die brug ligt dan het 20 kilometer punt. Nakeje. Gaat er toch af hoor. Ja, kies toch voor zijn eigen tempo wellicht. En dan krijg je toch de situatie. Kijk, hij geeft ook aan dat die motor weg moet. Ja, is het toch arm gepaard met rechterhand. Dan was dus inderdaad mijn vraag, komt hij dan alleen te zitten of krijgt hij dan toch nog steun? Maar dat lijkt het eerste te worden. Rotic zakt af uit die kopgroep. Dat is niet zo verwonderlijk, zeiden we al eerder, want die heeft een PR staan dat veel langzamer is dan het schema waarop de kopgroep loopt, namelijk 2:11:24. Als ze elkaar vinden, ja, hij kijkt, hij praat wat. Dan zou je nog wat aan elkaar kunnen hebben. Ja. Het zou kunnen zijn dat hij een opdracht heeft gehad. We komen natuurlijk allebei voor hetzelfde team uit. Dat lijkt erop dat hij wat werk gaat doen, ook voor Nakeje. Die zijn bij de vrouwen op het 25 kilometer punt. Ja, die zaten en zitten. Prima. Uitstekend. 1:23 schrijf ik maar even op. Dan zitten ze inmiddels 1 minuut en 19 seconden onder het schema van Heilou. Dat is ook niet zo heel gek, want jij zei ze zaten aanvankelijk op 2:19, 2:20. Heilou liep 2:21:09, dus daar zitten ze onder. Ja, en ze lopen nu net op een schema van 2:20 blank. De namen op een rijtje, zoals ze zojuist passeerden. En dat worden er steeds minder. Maar goed, het is nog steeds een behoorlijk groepje hoor. Ja, een mannetje of 9 bij elkaar nu. En die Kipchumba. Samen met Rotic. Nummers 8 en 5 die de dans leiden. Die Rotic is wel iemand die, zo gaf de organisatie al aan, het vermogen heeft om in de eindfase nog even een flinke snok aan te geven. 13-2016 in de marathon. In de marathon des Alpes Maritme. Die won die. Ja, en hij loopt ook dominant aan kop hoor op dit moment. Hij kijkt ook, zo van Dexisa, wat doe jij? Kun je volgen?
Anderhalve kilometer, minder nog. Een dikke kilometer. Ja, ze bevinden zich al op de Amstelveense weg. Ja, zodra ik in het zicht van de vaste camera. Onder de boog door voor de laatste kilometer. Het is licht omhooglopend straks. Ja. En dan is het kijken naar de marathontoren. En dan rechtsaf slaan. Hier zijn de vrouwen bij de Torontobrug ook. En er zijn nu inderdaad nog vier vrouwen bij elkaar. Dus daar zijn we ook al een groot deel van de vrouwen nu al kwijt. Maar daar komt Dexisa dan weer. Kijk, ze kunnen de marathontoren zien nu. Nu is het Kovic in de derde positie. Daar komt Dexisa dan weer. Daar komt Dexisa dan toch nog. Nog twee laatste bochten voordat ze het Olympisch Stadion betreden. Eén keer linksom, één keer rechtsom. Dat schroeft het tempo natuurlijk op. En de tijd wordt daardoor toch nog wat mooier. Geen parcoursrecord in Amsterdam dit jaar. Ja, maar Kipchumba lijkt de beste papieren te hebben hoor. Vincent Kipchumba uit Kenia. Gaan we dan toch die ijspunt krijgen in het stadion? Vincent Kipchumba, maar Solomon Dexisa geeft niet op. Hij zal er alles uit moeten persen, Kipchumba. Geboren 3 augustus 1990, langs de letters AM Amsterdam. Dat schitterende gejuich vanuit dat stadion, dat hoort hij nu ook. Kijk, en hij betreedt nu het stadion. We zien hem nu hier binnenkomen. Ja, het gaat Kipchumba worden hoor. 250 meter nog en dan is hij er. Ja, en dan gaat hij ook een heel mooi PR lopen hoor. Stond op 2,6 en 56. Ja, wenen. Wenen dit jaar. Nu nog 150 meter voor Kipchumba, de laatste bocht. Daar komt hij, ze zien hem op de hoofdtribune. Iedereen gaat staan, iedereen applaudisseert. Voor die 29-jarige atleet uit Kenia. Die in Wenen 4 minuten van zijn PR afhaalde en ook hier een persoonlijke toptijd gaat realiseren. Weer bijna 2 minuten eraf. 2:05:09. En dan wordt Dexisa wordt dan 2 en Rotic wordt dan 3. Dexisa 2:05:15. En Rotic 2:05:17. En de debutant Keita Hoen wordt 4e. En we kijken naar Abdi Nageye. Geen winnaar, geen podium, geen nieuw Nederlands record. Betreedt hier ook nu het stadionplein. Wel een dappere poging, maar langs de Amstel moest hij passen. Hij wordt de nieuwe Nederlands kampioen. Hij neemt de titel over van Michel Putter. Ja, zit nu in de laatste 125 meter. Ook voor hem gaan ze staan in het stadion. Ook voor hem een groot applaus. Abdi Nageye. Hij gaat finishen. Abdi Nageye in 2 uur 7 minuten en 38 seconden. Hij is de nieuwe Nederlandse kampioen op de marathon. Voor de derde keer. Abdi, hoe gaat het? Nou, aan de ene kant ik ben tevreden dat ik heel kunnen finishen. Ik had wat last van mijn hamstring gekregen. Dus je zei al vooraf, hè? Je hamstring, dat je daar een beetje last van had. Ja, dus mijn hele rechterbeen was, ja, die liep alleen, die deed eigenlijk 50% van de werk. Dat was heel lastig. Ja. Helemaal verzuurd. Dus ik moet helemaal op mijn linkerbeen eigenlijk lopen. Want je liep het eerste gedeelte met de eerste groep mee, het was eigenlijk een beetje halverwege. Dat je eigenlijk die kopgroep moest, dat je een beetje uit moest zakken. Ja, op een gegeven moment probeerde ik het te dicht te doen, maar als ik wilde versnellen, ja, dan ging het helemaal verzuren. Ja. Dus ik moest wat gas terugnemen en ik kon gewoon niet dichten. Maar ik hoop dat er gewoon niks gebeurd is. En aan de ene kant, ja, ik kwam hier voor betere tijd. Maar ik ben heel blij dat ik gewoon heel ben voor het Olympische jaar. Dat ik gewoon lekker de rust kan nemen en weer kan opbouwen. Bo Immels, halverwege de laatste bocht. In een prachtige tijd. Wat wil je? Daar komt ze aan, de laatste 100 meter. Kijken naar de hoofdtribune.
Kijken naar de finish. Ze staan klaar daar met dat oranje lint. Daar moet je doorheen. De laatste 50 meter. Ja, dit is een prachtig debuut hoor. Op het tandvlees. De rechterhand gaat omhoog en daar is ze, Bo Immels. 2:32.34. Oh, zeg. Oei, oei, oei. Felicitaties. Dan staat ze gelijk met stipt op de 11e plek aller tijden op de Nederlandse ranglijst. Super. Dat noem je een debuut. Super hoor. Kijk eens. Dat is de zus. Brit. Oh, die is diep gegaan. Het is een moment van geluk als je hier binnenkomt lopen. Je voelt je zo gelukkig op dat moment. Een beetje emotioneel ook. Ja. Omdat je zo hard hebt getraind ervoor. En dan wil je gewoon dat het goed lukt. Ja. En dan kom je hier zo binnenlopen. Dat is dus een super mooie, mooie ervaring mee te maken. Ja, je kan me voorstellen dat je echt keihard voor moet trainen. Maar het doet ook wel wat met je lichaam. Als ik je zo zie aanlopen, dan wat, vertel eens hoe je benen en alles voelen. En kijk eens naar jouw voeten. Ja. Het was eigenlijk vanaf 1,15 km, dus we voelden meteen al. Dus dat deed best wel pijn. Maar ik van, dat lijkt me heel pijnlijk. Ja, we hebben gewoon doorgelopen. En dan, ja. Ja, toen ging het eigenlijk ook wel prima. Dan kon je wel een goede pas vinden en dan lukt het wel op zich. Ik wil je ook niet langer ophouden, want ik kan me voorstellen dat je even andere dingen wil gaan doen en lekker wil gaan genieten van deze geweldige prestatie. Bo Immels dus, de nieuwe Nederlandse kampioen bij de vrouwen. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Le Champion.